dame die bij mij hier op de bank zit, die ken ik persoonlijk ook net. Jong aanstormend talent nemen we dan in het jargon. Ze maakt mooie muziek en ook nog films. Anna Vonk. Maar eigenlijk is ze Anna Spark. Anna Spark, ja. Ja, de logisch vanwege die achternaam, maar ik net. Ja, het is een mooie letterlijke vertaling van mijn achternaam. Maar het klinkt net wat smoother, vind ik. Iets internationaler. Ja, precies. Ik kreeg een beeld van die, want het best waren bij een crowdfund actie. Misschien is het eerst zelf eerst in het voorstel, wat doet precies? Want ja, muziek en film, dat is een heel breed begrip natuurlijk. Hè? Ja, klopt. Ja, inderdaad, ik ben muzikant en filmmaker. Maar ik zie mezelf eigenlijk ook gewoon meer als maker eigenlijk. En ik vind het gewoon mooi om dingen te creëren. En dat is dan vooral in muziek en film, maar soms ook wel gecombineerd met elkaar. En voor dit project wat ik nu ga doen, ga ik dat ook combineren met elkaar. Ja. Best al lang dwaan in de creatieve sector, om het zo maar zo te drukken? Ja, ik maak muziek maak ik sowieso al heel lang wel. Ongeveer sinds mijn 16e produceer ik mijn eigen muziek. En in 2021 heb ik een filmopleiding afgerond. En in de tussentijd gewoon met mijn eigen projecten veel bezig geweest. Al 2 videoclips gemaakt ook. Dus ja. De komt nou uit Utrecht, zeggen wij. Ja, nou ja, dat komt maar dat is Friese roots, hè? Ja, klopt. En ik woon in Utrecht nu al 5 jaar, maar kom eigenlijk uit Gelderland. En mijn heid en mem komen uit Friesland. Ja, dus de eerste taal die ik sprak was ook Fries wel. Maar ja, dat ben ik toen een beetje verleerd toen ik op de basisschool Nederlands moest praten natuurlijk. Ja, en Tab Broeks, dus, net een brood, maar wel in muziekmeidje, toch? Ja, klopt. Ik heb nu 1 lied geschreven voor het eerst in het Fries. Ik weet niet. Het was niet een bewuste keuze of zo. Dat komt dan op een gegeven moment eigenlijk gewoon. En omdat ik toch wel geïnteresseerd ben ook naar mijn Friese roots. En ik voel me toch ook wel echt een Fries ook. We annexeren die voeten dadelijk bij deze. Best altijd welkom. Je mag er eens even rondkomen die muziek ik te spelen. Maar daar komt je net voor. Ik zei al, dat kost van een crowdfund actie. Dat was yield van een project. Graag ha. Best wel redelijk op het spoor. Maar we kunnen je nog een beetje helpen. Klopt, zeker. Wat is het voor project? Het project waar ik het geld voor ophaal is zodat ik samen met andere muzikanten kan werken om de opnames van de muziek helemaal mooi te maken met gitaren en bas en drums en een mooie mix van te maken. En dat is allemaal priegelwerk waar veel mensen niet van af weten, maar wat wel moet gebeuren. Om die videoclip te maken, dat is ook voor dat Friese nummer. En dat wordt in Friesland opgenomen ook. En daar heb ik ook een crew voor nodig. En om dat te financieren allemaal. Ik neem het een project. Is het een volledig album of mag het gewoon wel als een projectje? Het is een volledig album, ja. Maar er zijn ook allemaal dingen omheen die er nog gebeuren. Ja. Dus ik zie het wel meer als een project. Margaliti heet het. Dat noem maar in het Fries, maar ik toch even weten. Hoe heet dat? Wat voor titel had het? Margaliti, dat is de Babylonische oorsprong van mijn tweede naam, Margaretha. En dat betekent dochter van de zee en kind van het licht. Nou, wat wil je nou nog weer? Ja, zeker. Hey, en dat Friese song, had je zelf helemaal schreeuwen of was dat ik in bij Hoorn die zei met een beetje saaf net? Nou ja, dat heb ik wel heel bijgehaald een beetje natuurlijk. Van mijn heid en mem en van mijn tante en mijn nicht en... soms was het niet helemaal goed natuurlijk. Maar dat ben ik nu aan het ontdekken natuurlijk ook nog. Dus dat, ik hoop persoonlijk altijd net zo van hokjes, maar we ontkomen er net helemaal om daar toch een beetje te duiden. Ik bedoel, er maakt geen heavy metal muziek. Nee. Ik in house, maar wat is wel? Dat is inderdaad altijd een hele interessante vraag. Want je schrijft natuurlijk niet muziek van... ik ga nu een rocknummer schrijven. Vandaar even de hapering. Maar dat die toch ergens een beetje... Dan denk ik een beetje de alternative pop, soul, R&B-achtige kant. Met veel gevoel. Ja, Pro de elektronica of ik wil echt mijn live muzikanten, zeg maar? Heel erg die combinatie juist ervan. Want alle elektronische muziek, dat doe ik allemaal zelf. Maar ik gooi er juist die live instrumenten bij van een gitaar en een bas en een drum. Dus het is heel erg een mix. En wat daar nog bij komt is natuurlijk, want ik ben gewoon zangeres, dat ik ook heel veel koortjes nog erbij opneem. Dus het is één grote
moes van dingen. De ziekers die me het project maar nog aanmaken worden, maar binnen noemers als Skreun bijvoorbeeld? Ja. Daar alles wat ik zelf doe, dat is eigenlijk al gemaakt. Ja. Dus de hele digitale bodem, zeg maar, die ligt al wel klaar gewoon. Maar de rest nog? Ja, precies. Hoe kunnen mensen die vinden, tenminste de actie? Via voordekunst.nl. Er staat project onder Margaliti van Anna Spark. Daar. Ja. En daar staat ook wel verwijzingen naar mijn socials, Instagram en... ik weet met crowdfunding acties heel vaak als er een bepaald bedrag dwars, dan is er vaak een change-prestage. Ja. Dus doe dat ook klopt. Net? Ja, zeker. Je kunt een huiskamerconcert. Maar dan mag wat uit de beurs, toch? Dat is de grootste inderdaad. Maar ja, dan kom ik wel bij je thuis. Ja, nee, exclusief. Ja, zeker. Ja. Maar je kunt ook een poster of dat je het album op MP3 zelf krijgt en kunt luisteren. Ja, wat is er nog meer? Een boek heb ik ook met allemaal foto's en de teksten erin. Dus daar kun je een keuze in maken als mensen dat willen. Ja. Voor de kunst, Anna Spark. Yes. Dan vind je het wel. En nogmaals van €4 tot 100 tot 1000. Het maakt mij al in de zuid. Als die al te volle gast scoot mooi, hakkant op. Krijgt hele mooie creatieve resultaten van. Kijk die nou vertellen. Bij deze bezoek nog om eens een keer met band of wat dan ook hier weer om te komen, maar dan te spelen. Ja, nou, heel en ik graag. hoop dat het slag gaat om het al je binnen te halen. Ja, top dat ik hier mag zijn.